De tango is een passionele dans en hoe kun je die het beste uitbeelden? Anita Bekers van de gelijknamige balletschool in Overberg had hier al snel een oplossing voor. 4 van haar getalenteerde danseressen vertolken voor u lieve tango en worden hierin begeleid door Veronica. Uw applaus voor Roxanne Lange, Naomi Hamelink, Mariska Poissonnier en Tessa Cowles.